Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Kijk, gasten. Moment overleefd. Goedendag allemaal en welkom in de nieuwe vlog. En het zal weer over mijn dag gaan en van eerst weer in het West-Vlaams. Ik ga baan leggen vandaag. Zeg je er allemaal, zet daar die wetletters op, dat is bij de schoenen. Ik vind dat ook machtig schoenen. Nu zit ik met het volgende probleem. Ik heb al 2 winkels rondgereden. Alle 2 zeggen ze dat dat niet meer te verkrijgen is. Ik zei ja lap, en nu kan je nog geen winkel doen en als dat niet is, dan moet het wat anders zoeken. Met ja, sterke synthetische verf, dat ik dat verder zal zeggen. Of ja, Typex daar gaan we niet aan beginnen zullen. Ik ga wel wat vinden. Kan je nog naar de winkel gaan en hoop dat ik daar niet wat vind. In elk geval geniet weer van de vlog hier. Maar er weer een keer invliegen. Huppakee. Ja, als een keer te voelen, ik kan de carrière zijn. En Stef te voelen. En ja, met zo'n bolletje, ja, je kent dat wel. Gewoon een beetje skudden, het puntje in doen en je kunt tekenen. En wat ik ook altijd verzegd van dat hier zijn. Eiers voor tekenen. Non de jarre daar, non de kut uit, lange geleden. Ik zei voilà zeg. Ik zei ik ga dat ook nog meedoen. Ah ja, maar ja. Voilà zeg. We gaan naar rust en we kunnen toen beginnen aan de zaken. Ik ga eerst de baan erop leggen en toen kleuren, want de andere dat eerst kleurt. En die baan zet hem nog een beetje uit, toen recht die verf weer uit en pijs dat dat niet zo heel goed was. Ik ga het eerst opleggen en toen kleuren. Allee, tot ziens en de garage. Zo goed is, we moesten kunnen tracteren en rommelen op een eitje, maar ja, kan je niet. Amai, chance dat we kunnen binnenzetten. We gaan binnen, zo voor de baan zijn, zullen hier zijn. We gaan weer beginnen met de achterband. Pijs dat we daar het meest miserie mee gaan rijden, dus gaan we daarmee beginnen. Kijk, de grootste miserie eerst en toen de makkelijke, ja, makkelijk. Ik hoop dat het makkelijk gaat zijn van voren. Ja, ik ga tussenstapjes maken in de filmpjes. En toen tussendoor hier en daar kunt wat togen. Pijs dat die ketenkastroos gaat af moeten. Ja, kijk, je ziet dat hier wel, dat in de weg zit. We gaan het allemaal zien wat dat we afbreken. Oké, moet hier kijken. Een dak zonder wiel en het wiel ligt al. Dat is pech, wiel weg. Komt dat in, ja, en nu nog die band verwisselen, maar ik kijk nog dat aan afstoom, jassen. Dat is nog niet alles, we moeten hier kijken, heel bazaar net uit elkaar. Dat is een deel van mijn jante, dat is hier een band, een binnenband, nog een deel van mijn jante, nog een deel van mijn jante met een tandwielip, met een nieuwe band, die masseert niet wegraken, een heel hoop materiaal, en met een dak zonder achterwiel. Maar, dus nu moeten we de binnenband en die andere, en die nieuwe band steken. Die 2 delen van die jante weer aan elkaar hangt, toen dat derde deel dat ook weer aan hangt. Man, dat is hier... Amai, dat is nog niet zo makkelijk of ik gepeest dat zei. Ja, vroeger met de velo, dat was makkelijk. Het wiel losdraaien, het wiel er weer in, hup, poef, paf, en dat was gearrangeerd. Hier, ja, dat is een beetje serieus een bazaar, ik weet het niet. Nou ja, maar ik heb bekeken hoe dat we dat aan afstomen. Ja, kijk, de binnenband zit al in de nieuwe band. Nu moeten we nog die zand er weer op trekken, en we gaan voor de bruggen een beetje vaseline behad. Ja, zeg maar zeker. Dat het goed slijert. Kijk, ik heb dat al zo gehoord dat vaseline goed is, voor goed te kunnen slijeren. Ja, maar ja. En voilà, ze. Goed schudden voor de gebruik, zijn ze toen. Kijk, maar kan je hier met letter op de band te zetten, Dan is het leuk voor die band weer in elkaar te steken, met die zanten. Ik zei, ik ga eerst die letters erop zetten en toen hebben we een dak steken. Je doet toch een druk geblazen, dat komt allemaal in orde. Maar goed schudden voor de gebruik, zijn ze. En ja, patat lag ver op de grond, zou je dat zien. Oh, ja, kijk nu, we zijn er nog eens. Nee, het is wel, de nummer S1 staat er al op. Kijk, ik ga er even tonen. Dat staat er al op. Ja, dat is eigenlijk gewoon een stiftje met een puntje, poef, en dat staat erop. Nu ga ik hier Michelin er nog in zetten. En toen is het de ene kant van het achterwiel al gereed zijn. Ja, maar ja, het gaat eigenlijk nog redelijk vlot. Ik had anders verwacht. Oh, kijk, een pauze als het ware. En een pauze, dat is met vanillemelk. Wow, je stiefkoel, hè. Kan die een beetje in de vriezer geleid voor rapper koet te krijgen. Het is verder een crème tip. Oh, en kijk, en we zitten al hier, gasten. Ja, het gaat vooruit, hè. Trouwens, gauw ook. Allee, maar gaan voor doen, hè. 6 uur later. Amai. Dat is nog een beetje werken. Maar kijk, Nesse, die ene kant is heel gedaan, hè, gasten. Michelin S1. En preusdak bellen. Ja, nog 3 kanten te gaan, hè. Voilà, ze. Links en rechts is gedaan van de band. Kijk, ze. Nee, en de andere kant is zo gedaan. Ik ga er nog drogen en ik ga het morgen in elkaar steken. De andere band gaat meepakken naar boven. Ik ga dat nog lekker riskeren voor dat nu al te schilderen en toen pas heb te blazen. Kijk, je ziet dat het toch niet zoveel uitzet. Ik pees wel dat het moet lukken. Dus nu kleur ik er een beetje bij en ik zie er doen aan. Want anders, je staat nu met zijn ene wiel van de grond, kan moeilijk het andere wiel eruit halen of moet hij maar op blokken zetten. Maar er niet aan buiten, kan je die andere band schilderen. Toen die morgen aan het droog is, draai steken. Toen kan het voorwiel eruit. Kan de band er van eerst keer op en ik zie het heel zijn. Kijk, heel plan. En kijk hier zijn.
keer ook een assistent. Voilà ze. Patat, je had je hem nou ook weer lezen. Poef, je komt er al moe van. Ha. Weet je er eerst niet hoe lastig dat is? Lettertjes zetten, moet ik kijken. Heel van de kaart en heel vermoeid, hè. Man. Ik zei, nee, godverdikke, ik ga een tour rijden met een auto. Hier zijn we met mijn Ford Fiesta en ik zei, god, nog nu, moet hier kijken. Ik stop hier aan de kant en moet ik kijken wat ik goed uitzicht vind. Moet ik kijken hoe prachtig vind. Claimkant als square is, ziet ze, je moet er niet ons aan de prijs houden voor ik er een square uitzicht in. Dan kijk ik naar square. Weet je wat ik daar zie? Ik kan hier een keer zeggen. Daar een geber en een eigenlijk een zonsondergang met een beetje water ervoor. Maar ik vind dat square. Ik zei voilà, ik kan hier een keer in een vlog steken. Huppakee. Ja, kijk nu gasten. Dat is hier mijn voorband en mijn voorband is nu aan de ene kant geschilderd. Kijk. Hoppakee. Wat ik aan mijn voeten, mijn bompjes van en wat ligt er hier? Minou. Ja, dat is Minou, gasten. Ja, kijk, Minou. Hey Minou, we zijn weer bezig van het dak, hè. Voilà, kijk. Minou zegt dat het waar is. Allee, nu nog aan de andere kant. Ik ga het vreselijk ook nog van hem doen. Ja, en toen morgen installeren. En kijk, hier zit, dat is hier eigenlijk. Oh, ik kan er een keer draaien. Nee, ik kan dat nog een keer toe in mijn vorige vlogs ook. Ze een latten voor rond een aquarium. En met dat er in een aquarium schelpan zit. En het ding is dat turtles. Ik heb er lang moeten voor een pijn. Ja, ik zeg, kijk wel, dat is Vlaming. Kijk dat er zo op zit, tussen zijn twee akjes, turtles. Dat is gewoon eens een moet dan ook nog een keer losgeven. En kan het ook aan plaisteren en voilà, dat zou ook proper zijn toen. Dat is wel makkelijk, je ziet er alleen maar iedere keer een filmpje hoe dat evolueert. Moet ik hier kijken, het is een tovenhoofd en met het hele creëren. Moet ik kijken. Nou, eerlijk, het is wel veel schoner dan een hun zwarte baan. Ik vind dat dat echt enorm schoon is. En ik krijg ook chance, want mijn stiften. Oh, het zit eigenlijk schier niet meer in. Pijs dat ik juist toegekomen. Want pijs dat hier echt heel nept was. Ik ga nu zeer gaan slapen, dat ik morgen, ja, tegen dat het hier droog is, heel mazar kunnen in elkaar steken weer. En toen kunnen mijn YouTube aan elkaar flassen. Hoi. Er is nog veel werk te doen, gasten. Er is nog veel werk te doen. Allee, slap allee. Voilà, mijn baan hangt erin, kijk. Het is goed, hè. Mijn kekenkast kan hij blijven hangen, want het slept juist niet. Nu vraag ik aan Hidder. Wat zo met de kekenkasten doen? Er van tussen of er in zitten? Ik heb er eigenlijk een flauwe dag van. Ja, nu nog dat voorwiel arrangeren. En ik had toen een button zetten en toen ik een foto toe van button. Een foto op filmpje. Ja, het was hier nu dat in elkaar gaat zitten. Moet nu eigenlijk kijken, gasten. Het achterwiel is in het wit. Met wit letters en een bredere band. En het voorwiel is nog uw standaard. Welke pees is er dan van? Maar het heel afwerkend eerst, maar het voorwiel ook nog veranderen eerst. Ja, Leg dan mijn pees aan met het voorwiel veel minder miserie. Kijk. Het ligt hier al op elkaar, bij de band liggen we in de nieuwe band, het wiel is eruit, maar kijk, hier zit ik eigenlijk, het zullen moeten erop zetten, maar ik weet niet hoeveel gewicht en anders, dat het gewoon op zijn achterwiel staat, ja, zodat er maar een schoen zijn, als je er aan het werk zit en bok, je voelt naar voren, heb je vingers, je vinger kwijt, dat is zo'n toer zijn, hè. Voilà, het voorwiel zit er ook in, maar met nu een grote foto maakt, je kan eigenlijk, ja, erben, nee, moet hier een keer gasten. Daar staat Michelin al boven en hier onder. Allee, dat trekt er niet op, maar hier het voorwiel eruit hangen en ja, weer een beetje verdraaien, ja. Allee, zo kan ik toch niet op straat komen, dat trekt het niet, zo man. Dat is gearrangeerd, een nieuwe lucht, mijn nieuwe baan liggen erop. Kijk, zo alles erop en eraan, Huppakee. Ik vind het toch veel schoner met een baan, maar ja, juist de Mercedesbussen, nou, ik heb zo nog Mercedesbussen. Moet ik kijken, zeg. Zeg dat er werk eigenlijk met in die baan. Maar, kijk, ik ben er heel content mee. Ja, voilà, dat zal hier het einde van de vlog zijn. Ja, zo zeker wat nog updates komen. Ik zie hier nog een andere zijde, daar is nog een andere achterlucht. We kunnen er nog wat aan doen. Ja, sowieso voor mijn Mercedesbusstang moet er een onderste pijl er ook van onder. Ja, het kan nog dingen aan veranderen, gasten. Hier, ik heb dat ook gehoord van een twin, voor te versmitten. Dat spel dat eigenlijk veel gemakkelijker is als je de winkel net. Want nu is dat dubbel, voor mijn nieuwe. Enfin, blijkbaar is dat makkelijker met de winkel. Ja, voilà. Tot de laatste keer, gasten. Als je liked en abonneert en reageert, dan maakt me stief content omheen. Dan zeggen we nog dat je ervan peest. Heb dan tips wat ik er aan kan veranderen en doen. Dat maakt me heel. Ja, kijk, ga je nog een auto passeren. Ik ben wel bezig met het einde van mijn vlog te bepalen. Lawaaimakers. Voilà, ik het ook eens. Bij deze, tot de laatste keer, gasten.